Welkom in Marta's atelier, beste mensen. We hadden het reeds over het tekenen en schilderen van het oog, de neus en de mond en als laatste hier het oor. Hoef je daar heel veel over te weten? Wel, nee, we zullen waarschijnlijk het oor apart niet heel veel schilderen, maar een kleine kennis hieromtrent is misschien wel meegenomen. Als je nu het oor van dichtbij bekijkt, dan krijg je hier deze boord en dit noemt men de helix. Dan heb je hier een tweede boord in het oor zelf en dit noemt men de antihelix. Dan krijg je hier de tragus en hier krijg je de antitragus. Dan heb je natuurlijk hier binnenin de gehoorgang, de oorschelp en de oorlel. Ik heb hier eventjes aangeduid wat je allemaal te zien krijgt in dit oor. En een eerste, dat is dit hier. Dit is een bepaalde verhevenheid in het oor. En ik heb het hier eventjes getekend. Dat maakt de letter I. Of Y of Y, wat je er ook tegen zegt. Dus hier krijg je een diepe schaduw, aangezien er hier een induiking is. En je krijgt deze letter. Dan draait de helix, of deze boord, rond deze letter I. Die dan hier verder gaat naar de tragus en de antitragus. Dan krijg je hier de oorlel. En dit draait hier door tot aan de oorlel. Natuurlijk krijg je hier een diepe schaduw van de gehoorgang. Dus op die manier kan je heel goed onthouden wat er zich hier nu allemaal afspeelt in het oor. Je ziet ook een schaduw achter het oor, dus het licht komt van rechts, dus krijg je hier achter het oor een schaduw. En ook zie je dat het oor een schuinte heeft ten opzichte van het hoofd. Dus het hangt schuin, of het heeft een schuimte ten opzichte van het gezicht. Ik tekende het oor reeds op dit doek en dit met groen pastelpotlood. En je ziet hier ook twee demo's wat ik schilderde met olieverf. En de kleuren wat ik heb gebruikt zijn de kleuren van het zonpalet. Ik heb hier 2 video's over. Dus als het jullie interesseert, ga daar gerust eens een kijkje nemen. Ik heb hier ongebrande omber, acrylverf en witte gesso klaargelegd. En hiermee zal ik de onderlaag schilderen van dit oor. Dus ik breng eerst de schaduw aan. Dit oor is gewoon een voorbeeld van een oor, dus naar de volledig juiste vorm kijk ik niet. Als je heel goed weet hoe een oor in elkaar zit, dan
dan kan je dat uit je hoofd schilderen natuurlijk. Dat zal ik hier nu niet doen. Hier hangt haar overheen. Dus ik zal dit een klein beetje aangeven. Dus hier waar de gehoorgang zit, is wel het heel donkerste deel. En dan heb ik deze rauwe omber gemengd met witte gesso. Ik kan natuurlijk ook de onderlaag gewoon met olieverf aanbrengen. Als je geen acrylverf hebt, moet je zeker niet speciaal aanschaffen om dit te doen. En de meeste olieverfschilders brengen hun onderlaag aan in olieverf. Zoals jullie waarschijnlijk reeds weten, heb ik heel lang met acrylverf geschilderd, dus ik heb nog heel wat acrylverf liggen. En uiteindelijk vind ik het wel fijn om mijn onderlaag op die manier op te zetten. Oké, en nu maar wachten tot het droog is. Dit zal niet zo lang duren. En dan maak ik opnieuw mengingen en gebruik gewoon het zonpalet.
Oké, mensen, dit was het schilderen van een oor. Je kan daar natuurlijk nog verder op werken om het nog wat realistischer te maken. Je kan het eerst laten drogen en daarna opnieuw lagen opzetten. Of je kan op deze natte verf verder werken, ja, al naar gelang. Dus ik hoop dat jullie dit interessant vonden. En tot in een volgende video misschien. Dag!